belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Aqualectra gaat vloeibaar aardgas, beter bekend als LNG, gebruiken voor de productie van elektriciteit en water. Aqualectra heeft hiervoor gisteren een akkoord op hoofdlijnen getekend met het internationale bedrijf Eagle LNG Partners. Het gebruik van LNG is beter voor het milieu. Ook zijn de aardgasprijzen minder gevoelig voor schommelingen op de wereldmarkt. Er wordt nog verder onderhandeld met Eagle LNG en de bedoeling is dat die onderhandelingen halverwege dit jaar worden afgerond. Minister van Economische Ontwikkeling Rui Sandro Seintje is heel blij met het akkoord dat Aqualectra heeft gesloten over het vloeibare aardgas. Het is een grote stap voor onze economie en het is ook goed voor Curaçao, aldus Seintje. De directeur van Aqualectra, Derek Jones, heeft aangegeven dat door over te stappen naar vloeibaar aardgas de prijzen voor water en elektriciteit kunnen dalen. Na Aqualectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llámanos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Op Curaçao vond gisteren een veiling plaats van vaartuigen die in beslag waren genomen door het Integraal Afpakteam. Het Openbaar Ministerie heeft ze ter verkoop aangeboden en er waren meer dan 300 mensen aanwezig. De vaartuigen zijn verkocht en er is ruim 200.000 gulden opgehaald. Volgens het Openbaar Ministerie betekent dat er veel interesse was voor de boten. Het ging zowel om zeiljachten en sportboten als gewone boten. De rechtbank op Curaçao heeft gisteren de 39-jarige Nederlander Wesley G. veroordeeld tot 180 uur taakstraf. Volgens de rechtbank is het bewezen verklaard dat G. onverantwoord heeft gereden en daarmee een ongeluk heeft veroorzaakt op 3 juni 2021 op de Krakasbaiweg. Daarbij raakten 3 mensen ernstig gewond, 1 verbleef enige tijd in coma. De politie moest gisteren ingrijpen bij een school in Salinha-Abau. Een leerling kwam met enkele familieleden naar de school omdat hij het niet eens was met de behandeling van zijn docenten. Zijn familieleden raakten in ernstige discussie met een van de docenten en er ontstond een vechtpartij. De politie heeft verschillende mensen gearresteerd. Gisteren is een Amerikaanse toerist bij Directeursbaai verdronken. Dat heeft de politie bekendgemaakt. Uit onderzoek blijkt dat 3 Amerikaanse vrienden gingen duiken op die plek en op een gegeven moment raakten ze de man kwijt. Het tweetal dat uit het water kwam vroeg aan de andere strandgasten of ze hun vriend hadden gezien. Op dat moment zagen omstanders een man op zijn buik drijven. Deze gaf geen teken van leven. Het lichaam is in beslag genomen voor nader onderzoek. Cura Holanda hield gisteren een open dag. Mensen die geïnteresseerd zijn in het beginnen van een winkel of een ander bedrijf op het terrein van Cura Holanda waren uitgenodigd om een kijkje te komen nemen. Cura Holanda is vorig jaar overgenomen door 3 lokale bedrijven en minister Charles Cooper van Infrastructuur was daar blij mee. Hij zei dat het altijd een goed teken is als investeerders interesse hebben in Curaçao, maar als lokale mensen investeren in Curaçao is dat helemaal goed nieuws, aldus Charles Cooper. De nieuwe eigenaren zoeken andere mensen die bedrijven beginnen op het terrein. De toekomstplannen van Cura Holanda behelzen onder meer een hotel, maar ook woningen op het terrein. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.